Een nagelnije boord met de naam Fostaborg kan 6 keer dijs 48 mensen in 20 minuten van Holwert naar Ameland brengen. De vervoersmiddelen die nu ingezet worden, die hebben heel erg last van die vaargeul. Deze boot die heeft iets minder last van de vaargeul, is wat sneller en kan daarmee ook wat geregelder varen. De Wargemaster maakt hem al heel erg lang druk voor een goede verbinding. Er zijn nog verschillende oplossingen voor u tocht. En een van die oplossingen is toch maar meer mogelijkheden om te bieden onder de reiziger om ik sneller op het Ameland te komen, zodat je dat punt oppakken kan, gecombineerd met andere maatregelen zelfs. De boord kan alleen nog via internet boekt worden. Busline 166 sluit op de vlugge veertjenst aan. De busdochter staan 34 minuten uur om in Holwert te komen. De Arriva regio-directeur had nog een nijtje. We gaan vanaf oktober deze lijn ook elektrisch rijden. Elektrisch rijden? Ja. We hebben recent onze concessie met 2 jaar mogen verlengen. Onderdeel van die aanbieding was om ook het elektrisch vervoer te gaan organiseren in de provincie. Dat gaan we in Leeuwarden doen op lijn 612, maar ook op lijn 166 de sneldienst naar Ameland toe, waar we net mee gereden hebben. De Fostaborg liep het alsof die nog net al is. Het lijkt ruw, maar het is aluminium. Zo ziet aluminium eruit als het opgepoetst is. En door het zoute water ontstaat er een oxidatie van het aluminium, waardoor er een egale grijze kleur ontstaat. En dat is zijn kleur. De naam Fostaborg is oorlaat van de godin Fosta uit de oude Friese mythologie.